Welkom op het zevende ledenconcert. En dit ledenconcert wordt georganiseerd door de vereniging Vrienden in Warmond. En één keer per jaar dan organiseren wij iets leuks voor onze gemeente Warmond, zeg ik lekker. En dat is dit ledenconcert. En we hebben 400 gasten. Van harte welkom allemaal. Dan kan ik nu het eerste onderdeel van het ledenconcert aankondigen. Geboren in Australië, opgegroeid in Frankrijk en Tix. Give him a big hand. I take my leave, the end is coming. What? It's about that time to say goodbye. Here we go. Yo, yo, something ain't right. I can feel it in my bone structure. Knives in my life, yeah, they want a cold country. Plunge it in, twist around, take your liver out. But that ain't sitting pretty with me, I never doubt. I need my liver for the drinking. I use the dowels of problems I have. I ain't getting you aroused. Used to rock the fundamentals, make the bitch. Ik ben Ellen Overgaag en ik woon inmiddels 15 jaar in Warmond. En ja, dit is een concert wat een van de leuke dingen is van deze plaats. De hele bijzondere muziek. De muziek is op de achtergrond nog te horen, dus iedereen kan de muziek horen. Nee, het is echt leuk. Heel veel belangstelling. Ook van Warmonders die niet genodigd zijn. En waarom zouden we er volgend jaar bij moeten zijn? Ja, omdat het gewoon een leuk feestje is in Warmond. Drie totaal uiteenlopende goede doelen. Daar zit natuurlijk elk jaar Stichting Sint Matthias uit Warmond bij. Die elk jaar in het voorprogramma optreden. De tweede, dat is de knutselclub uit Warmond, die gerund wordt door vier, vijf prachtige dames. En als laatste de stichting Lopen tegen Kanker. Natuurlijk een prachtig doel waar we eigenlijk allemaal wel op een of andere manier mee te maken hebben. Maar daarnaast mogen we ook terugkijken op een sterke professionalisering van dit ledenconcert. Want we zijn in zee gegaan met twee dames, twee hele enthousiaste dames, met een uitstekend professioneel evenementenbureau, Door en Pamela. En die hebben het ledenconcert op een professioneel, heel hoog niveau weten te tillen. Slow.